Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat liet reportages zien die het vroeger West had voor de nationale televisie in het programma Van Gewest tot Gewest. En dit keer, want we zitten bij Johan van der Zee aan tafel en die had de meeste reportages maken. En deze ik denk ik, dan gaan we weer om naar 12 februari 1986. Die reportage werd uitgestuurd op 19 februari 1986. Toen kon je hem nog net weten dat op 26 februari 1986 er een halve sterrentocht werden zou. Maar we houden er wel een beetje rekening mee dat het gebeuren zou. We winnen haast correct Hilversummers. Ja. Niet al als er in een vlak sneeuw valt hoe de rayon over beginnen, maar wij houden er wel een beetje rekening mee. Ja. En je liet een ding zien wat je een Ierling opnam in Witmarsum, hè? Ja, nou daar waren we heel blij dat we dat door uitsturen konden. Want wij hadden dus bij die eerste van de hier daarvoor, hier wij het idee van, wij kunnen hier echt nog wel een reportage maken. Ja. En ik dacht dat Friesland voller in de zoer. Ja. En ik heb dus een cameraploeg besteld. En dat wouden we zien laten. Zo van, alle je auto's, je kunnen net terugkomen. En dat weer nog net zo, dat eerste hier. Nee. En ik zeg maar even het eerste hier, de beide van Bentham, Alversterre tochten. Nou, toen ben we maar, hebben we maar wat oors betocht. Toen ben we naar Witmarsum gaan, omdat daar dan lang stuk kleed door de straat naar roem. Ja. En daar ben we echt naar het café gaan om de finish te filmen. Maar toen we het al hier niet in, dus dit mag we net uitsturen. Want er is al zo'n soort Alversterre tocht op de televisie West. Misschien kunnen we er ook hier wat mee. En toen het een beetje begon te vriezen, toen dachten we, nou mag het nood waren. Toen ben we dus weer naar Witmarsum gaan en nou ja, we er nog wat bij maken. En het hier dit resultaat. Het is woensdag 12 februari. Wat bent u aan het doen? Wij zijn de Elfstedentocht wild aan het rijden. Dus 200 kilometer gewoon voor plezier. Heeft u vorig jaar meegedaan? Ja, we hebben verleden jaar hebben we de echte gereden. En 5 dagen daarvoor ook al een keer wild, omdat we dachten, nou hij komt niet. En nou ja, het is zo leuk dat we het gewoon nou weer doen. En het is fantastisch ijs. Kunt u zich iets van vorig jaar van deze plek herinneren? Ja, dit was een ontzettend lang kluunpunt. Matten, veel mensen, warm water, thee. Het was gewoon een net carnaval. Kom eens, hier. Kom hier. Door het nooit Rutte misschien. Weet je ook nog wat van Vlieten hier? Hoe bedoel je? Maar de Alversterre toch? Nou ja, die, nou ja, ze ben je door langs gaan vanzelf.
Hoe gingen ze hier laag? Matten. Die lagen alleen matten. Ze moesten de derde laag. En dan moesten ze het hele dorp weer. En ze moesten daar weer op aan de overkant van de dorp. Hoe weer dat idee? Oh, prachtig. Oh, schitterend. Ja, schitterend. Ja. Waarom? Nou, het is een machtig gezicht, maar dat is ja. Nou? Het kleunen of Nou ja, van alles. Ja. En nou, die maakt meestal niet allemaal zeggen, zo'n hin, nou, het is geweldig. Ja, ja. Altijd mooi, hè? Het is Karel. Karel. Als Hilbert een mooi shirt, dan geniet er vaart hij dan. Maar je Hilbert die gaat dan net met het oude randrieden net meer, hè? Dus wij gaan dan altijd mooi naar de marathon. Maar dat vind ik altijd best genoeg. waar wint de Oversteden toch van dit hier? Nou ja, het Hilbert nog wat sneuger is, dus ja, als het net met die voorgeeft, dan wint er hem vanzelf, no? Ja. Dan wint er hem, ja? Ja. Hilbert is de favoriet. Van je? Ja, voor uzelf. Het is 1 uur. Radio Nieuwsdienst verzorgd door het ANP met een kort bulletin. De Elfstedentocht is gewonnen door de 26-jarige Evert van Benten uit Sint-Jans-Klooster in Overijssel. Hij versloeg in een eindsprint op de Bonkervaart in Leeuwarden Henry Ruitenberg, Jos Niesten en Jan Kooijman. Dit viertal ontsnapte uit een groep van 10 man op de Dokkumer E, vlak na Bartelien. De vier bouwden een voorsprong op van ongeveer 3 minuten. Evert van Benten heeft het record van Jeen van den Berg met 48 minuten verbeterd. Hij reed bijna 200... Het is een vreemd bezit voor een gemeente, zo'n voor je vlierkleed. Ja, dat is inderdaad heel bijzonder. Wij hebben meestal steen en hout en dergelijke, maar het is nog dus dat wij sinds vorig jaar ongeveer 600 meter tapijt hebben. Hoe kom je erom? Dat hebben we uiteraard, uiteraard iets met de Elfstedentocht. We hebben vorig jaar dit kregen met de Elfstedentocht. Toen ik op een gegeven moment mijn saffelen weg en zie het, toen dacht ik, hoe kom ik ooit hieruit? Dat ik op het moment dacht, er moet iets komen. En toen dacht ik om tapijt ergens te vregen. En dat heb ik via de radio dat spelen. En daar heb ik ontzettend volle vragen op gekregen, antwoorden dus eigenlijk. En men heeft mij ontzettend volle onbeheer. Binnen de kwastste keren weer tapijt. Ik hier in je maand heb ik 600 meter tapijt gekregen. Uit Genemuiden. Wij zouden het eerst voortwaan, maar wij veronderstellen nog dat het wat sneller gaat. Nou, iedereen wat went is om kluun plakken. Kluun is in. En toen zijn we bewaren dat en we zorgen dat wel. Nou, hoe komt dat? En wanneer wij binnen 4 uur weer eens een Elfstedentocht krijgen, dan hebben we tenminste dit bewaren. Bent u hier ook met de Elfstedentocht geweest? Vorig jaar, ja. Ja? Ja. Herinnert u zich daar nog wat van? Ja, uiteraard. Hoe was het toen hier in Witmarsum? Nou, toen was het hier erg druk. We stonden hier met een enorme file. Sorry. Een enorme file? Mensen. Toen kon je echt stapje voor stapje kwam je hier langs. En het duurde wel 20 minuten hier, denk ik, voordat je weer op het ijs stond. Steeds over het tapijt, geloof ik. Ja, er lag één groot lang tapijt. Maar het is nu stil. Je bent aan het oefenen? Ja, ja. Misschien dat die volgende week nog komt, hè? Die gaan er weer onder. Tot kijk. Ja, goeie reis. Dag.
Het mooiste in die reportage wie zo'n man die zei, dan vreeg je van, wat is hier gebeurd? Nou, de Alversterrentocht is hier langskwam en meer wie het dan ik net, zeg ik maar zeggen. Dat wie het hele leven, daar zie je het eigenlijk alles in. Nou, prachtige opnamen in het café, de Brodden Heidsma, als je ook daar nou zitten. Het is een mooi verhaal over de Brodden Heidsma vertellen. Die komen met zijn trein, oeral binnen en boetelandse reetridderswedstrijden wie een oeral. En die nam er al wat in en die wien altijd dan heel fleurig. Maar in je broer, die zakken in elkaar en die lei met de hol op het tap. Ik zal het nooit weer vergeten. En dan ging de telefoon, hij die de kop omheug en zei, men bellet. En toen lei de kop bij Dels. Dat is een schitterend verhaal. Ik mag nog even vertellen dat ik dat hier, heb ik als verslagjouwer optreden bij de Grote Alversterrentocht. Dus bij de NOS-uitsturing. En dat kon ik helemaal met. Maar dat virus zat dat Willebroek Frequentie het de eerste keer in Frencher. Ja. En die lutsmeester van het IS en weet ik wat. Toen waren er zijn binnen de NOS van die mat net weer. En toen zei mijn eindredacteur, wij gaan een Friese man die er alles van weet, die kent dat wel. Dus toen waar ik in Hilpendelt zit. En ik kreeg ook gauw niet eer tekst van de zee, tekst. Want ik denk, dit is ook een mooie beelden. Ik hoor je niet bij te zezen. Maar ik moest dat vol praten. Ja. En ik hoor 2 namen. Dat wie Hildert van der Duim en dat wie Evert van Bentum. En verder wist ik het net. Dus daar zou me nooit meer vregen. Hielpen. Goed. En Piet Venema met die kleedjes trouwens in die reportage. Wie ik prachtig en goed. We beginnen naar nog wat van het IS. Want dan had me Hilke Speerster op stap best. Vanwege zijn boek De Koude Erfenis. Dat in het Nederlands uitkwam en toen dacht ik van, nou kan ik wel zeggen. Dat is, ja, ik vond het mooi. En het mooi om ik stik nu het boek voor te lezen bij die beelden. En maar Hilke er wat last te gaan. Het is 2 keer uitgestuurd. Want ik is in deze zin dat op een bepaald moment de ondertiteling voortvalt. Nou, dat weer voor u altijd de reden om te zeggen van, nou had een groot part van het publiek het net begrepen. Dus dan mag het nog een keer uitsturen. En dat is bij deze gebeurd. De Koude Erfenis, 1998. De boerderij stond ver van de verharde weg aan een zijpad van een eindeloze grindweg. Verderop werd het pad een karrenspoor dat doodliep in de weilanden. Daar was het eind van de wereld. Als de wind van zee kwam en wolkenvrachten over de zeedijk en de vlakte schoven, waren er alleen de geluiden van de mensen en dieren en dingen op de boerderij. Op een kleurloze decembermiddag draaide de wind naar het oosten. Het voorspel van een lange wrede winter, de winter van 1929. Het was die ochtend grijs van de kou. Er stond een harde ooster die bij vlagen naar het noordoosten kromp en schichtige stroken stofsneeuw schuin over de bloedvaart joeg. Dit is de bloedveert. Die begint daar bij Balzet en die rent je zo. Terug het lang, kronkelt hij en die komt hieruit. En vroeger een rondenacht terug naar de pleerstas. En dit moet het aanwijzen dat mijn paken zijn hutruderij, zijn personeel en zijn zoon riet. Jere had er hem, nevens de familieverhaal, en ik in de laatste wedstrijd verknoeid op dit stukje wetter. Hoe ging je dat? Ja, dan kwam de vijand en de arbeiders die kwamen hier op een veert en dan kwam de oud man, want dat weer toen al, en dan daagden ze uit. En dan namen we eerst de huste, dat weer doet zijn zoon, die weer in de kracht van zijn leven, dat weer mijn huid. En daarna op jenne sterkste en op laatst de zwakste. Want toen weer de zelf ik zwak, want dan zakken er allemaal meer aan. En de dramatiek van zijn laatste race weer dat er zijn de zwakste verliezen moest. De schaatsen van Paken zijn op de boerderij gebleven. Met het rijtuig is hij naar de stad gebracht. Nog eenmaal zou het voor Paken voorjaar worden. En nog eenmaal zomer. Maar er zou voor hem geen winter meer komen waarin hij kon verlangen naar ijswegen, waarover hij zijn zoektocht naar een grotere en vrijere wereld kon vervolgen. Dit boek, dat is de passie die er in mij zit, en waarschijnlijk in een hele hoop andere mensen, de passie voor het ijs, om die stal te gaan. En
om de magie van het ijs, de betovering van het ijs, om daar mee aan te rekenen. Of in ieder geval nog één keer mee in de kunde te komen. Wat bezielt mensen om zo vol te wezen van de winter? Voorbij het dorp zag ik, 100 meter van de trekvaart, de oude Babuurster watermolen bijna over het hoofd. Neerbuigend keken de windturbines op de 115-jarige zwoeger neer. Van de weeromstuit stonden de wieken in de buitenbedrijfsstand. Toen in en rond het dorp de spanningen over de windturbines het karakter van een kerkscheuring begonnen aan te nemen, schreef oud-boer en molenaar van de Babuurster watermolen Pier Zijsling vergoeilijkend in de dorpskrant: ach, er waait meer wind onder de nieuwe windturbines door dan onze oude watermolen nodig heeft om te kunnen malen. En dan vanzelf deze de waterkant, dat je er nog doorheen. Ja, dan haal je de pijp al aardig uit, daar binnen. En dan is al heel mooi in de hand. Ja. Want dat laatste eindje, dat is nog een dreef stukje hier. Ja. Maar om het beter zien te letten, zoet zo de route van alle steden tot hier terug. Ja. Die fjouwer weterschippen maken. Ja. Het ben, Hilke, altijd dit soort pateren wist dat het boek op baseerd is, hè? Ja. Een soort met mensen praat. Ja. Maar dat houdt in werking in. Dat houdt mijn werk in. Als je langs reist, langs de Alsterrendag of langs reist, door deze contraien, dan komt er al zo'n soorten mensen zien als Pier die het nog stiervol verhalen zitten. En net alleen nog weten wat er hier dan aan is, maar die ook weten wat het waar komt. Ja, ja, ja. Dr. Eberheimer. Daar, in de buitenbaan, hoorde ik het slechte nieuws. Eber vertelde mij dat hij prostaatkanker had. De organen die het testosteron produceren waren al weggenomen. De doktoren waren somber. Alleen als ik hier net dacht dat ik ooit weer rijden zou. Nadat ik die corruptie kreeg, toen zoek ik al deed en iedereen die zei al nog heel uit op zijn sterrenbed. En toen kwam van mij dat motief er ik nog een beetje bij. Ik zei, dan zeg je verdomme shell eten wat ik dan ken. Nou, en dat praatte dan voort. Maar als ik dat stuk in het boek lees over die oude steden toch, dat je ja niet meer joggen. Ja, dat weer het laatste aan je, hè. Ja, dat weer het laatste aan. Ja, nou ja, die mensen zijn bij de HBO in Haat zeggen, je moet ophouden. Nou, ik weet dat je al wagen, ik zei, ik kan het wel rennen. Nou ja, dat weer dan extra zijn, maar ja, ik zoet dan maar op iets. Maar dat heb ik niet. De laatste keer, dat weer denk ik, de volgende keer van Haat dat ik in een rijden skeert, kon ik net weer erin komen. En dan winnen er een paar uit Goeree overvlak en die bleven staan. En die zei, wat is er ouwe? Nou, ik zei, ik kan niet meer erin komen en ik zie ik niks. Nou, dan moet ik geholpen worden zijn. Maar er weer nog een stekker wat terug in. Maar die bleven staan, fantastische jongens. En toen weer een eindje drinken. En dan best dan wat depressief, toen zei ik nog dat nooit werd. En toen zei die ene jongen, ik ben een zwartrijder, kan ik die kaart af wat ik krijg? Nou, hij bedoelde er niks bij. Maar het is een hele vriendschap met die jongen. Hij hier die Volkskrant leert met een steek easy, hij belde me voort op. Daar kom ik dan zeker ook in voor, zei. Ja, ik zei, ja zeker joh. En hij krijgt, als het 1 cent krijgt hij mijn halve sterrenkaart die ook hem zou horen. Dat is mijn opzet. Daarom word ik met een ding leveren. Die jongen krijgt het. In het schijnsel doemde vlak voor me een forse betonnen brug op. Een spelonkachtige doorgang. In het vale licht van de straatlantaarns waren de kerven te zien van een schaatser. Dat moest het spoor zijn van de man op de houten doorlopers. Ik nam een sprintje en schaatste in het spoor van mijn voorganger het bruggat in. Op het moment dat onder me het ijs broos knisperde, had ik me al neergelegd bij het onontkoombare. Het ijs in de spelonk bleek nauwelijks sterker te zijn dan een krantenpagina. Ik schoot de diepte in en schoof onder het ijs. En
wrakselen om boven te komen en het woon het. En ik raak al haast in paniek. En er stiet een hele aardige, oudere man en die stier je te zien en die zei heel kalm: kom hier maar naartoe en pak je maar beet bij dat stuk hout. En toen heb ik het redden om er toch uit te komen. En toen wie het eerste wat ik zei, ja, ik meen dat ik hier in Wier weer, maar praten ze hier in het Fries. Ja, hij zei: een man die hier onriem komt en reed wit, blauw, lintjocht en takkenbosk en toch terugrent, riet, dat moet wel een Hollander werden. Ieder dan ook gelijk hoor? Nee, dat zie je wel wanneer het overstand houden wordt. Dan moeten we competitie houden met de hele wereld en met de rest van dit land. En dan is het net altijd de Fries die de sterkste blijkt te wezen. Want op de Hollandse eilanden en in Utrecht en Roenom en zelfs in Drenthe, daar kennen ze hutrijden. Zo waren op de bloedvaart de wonderen de wereld uit. Geen wonderen meer in de winter, als Fokke alles op alles moest zetten om met zijn schoudervaart ijsvrij te houden en eens een zeelt aan de vaarboom prikte. De vaart was smal geworden. Er lag een dam. De grindweg was omgelegd, verbreed en geasfalteerd. Van de bloedvaart tot Boedapest lag alles in asfalt. De boerderij stond niet meer aan het eind van de wereld. Op de smalle gracht, die de boomgaten omzoomde, probeerde ik in het ongeschonden ijs de krasjes van mijn allereerste schaatsen te vinden. Ik hoorde de tijd ademhalen. De baan met het ijs, ja, die is er niet eens als het kwik onder nul is. Dan begint hij niet eens te leven. Als elke een koud wordt en klomsk, dan onttaai je kennelijk tot de vriezen. Het Nonnewied, Erbe Heima en die man die dan toch wel een beetje een vonkje had van dat reetrieden het allerbelangrijkste is in de wereld. Hè? Dat gevoel overbrengen kennen. Dat is, nou, dat vind je toch ook net? Nou, dat ben ik wel oren dingen. Ja, maar ik had hetzelfde als die man. Ik ben blij dat het een keer een nachtveers na het zitten. Dan komt het weer wat dichterbij eventueel. Ja. Nou, dat wie nou ik zo. Hilke Speerstra, wie dat in een verhaal van Gewest dat Gewest zat, we die alle weken in het programma Gewest Friesland onthouden.